Maar hoe is het fenomeen Bart Peters tot stand gekomen? We gaan kijken naar een film. Heel lang geleden bestond het gezin Peters nog uit 4 personen. De man met de baard is, het zal u niet verbazen, de vader, Marcel Peters. Daar zien we moeder Suzanne, zus voor de vrienden, dochter Kaat met het prachtige kapje en zoon Stijn Peters. Ons moeder had een poppentheater en Kaatje vond dat heel fijn, maar voor mij was dat zo... Ik deed eigenlijk liever jongensdingen, maar ik moest dat alleen doen. Dus kampen bouwen, cowboy en indiaan, altijd alleen. Ik miste een broer, dus ik was of cowboy of indiaan en eigenlijk was dat heel saai. Bij gebrek aan een broer ging de kleine Stijn Peters op een dag aan de slag en maakte hij een levensgrote pop om mee te spelen. Het uit hout, zaagsel en papier-mâché vervaardigde speelkameraadje kon de kleine Stijn maar matig bekoren. Had ik maar een broertje. Maar op een avond kondigde weerman Armand Pien op de televisie merkwaardig meteorologisch nieuws aan. En tot slot, beste kijkers, als u zich vannacht naar buiten begeeft, vergeet niet, hou dan rekening met een uitzonderlijke sterrenregen. En denk eraan, wanneer men ziet een vallende ster, is de vervulling ener wens nooit ver. Zo, beste kijkers, nog een prettige nacht. Tja, en toen gebeurde wat er zo dikwijls gebeurt in dergelijke omstandigheden. We kennen het fenomeen allemaal. De pop werd, hoe gaat dat dan, een echte jongen. En zo kwam 1 wens uit daar in Boeghout. Hey, broertje! De volgende morgen had de ochtendstond hout in de mond. Je moet je dat voorstellen, ik wandel binnen met een Bart, nieuw, 3 jaar ouder. En ons moeder en ons vader en ons Kaatje, die kijken en die proberen zo normaal mogelijk te doen. Want ja, uiteindelijk maakt elk gezin zo wel eens iets mee. Hè? Dag meneer papa. En dag mevrouw mama. Dag zus. En dag broer. Ik ben, daar moeten we eerlijk in zijn, Bart Peters, hier live aanwezig. Qua fijne motoriek stond Bart nog niet helemaal op punt. Maar muzikaal talent had de pop, de echte jongen, al in overvloed. Muziek zat er al heel vroeg in, maar de teksten, la la la, ja, dat was voor verbetering vatbaar. Het was natuurlijk zo dat hij toen Hugo Matthijssen nog niet was tegengekomen. Maar het gezin Peters was eindelijk compleet. Papa, mama, broer, zus en laten we daar eerlijk in zijn, Pop Bart. Wauw. Schoon. Bart, wat vonden we van de kleine Bart Peters? Dat is onze Pablo. Dat is inderdaad, dat is dus de zoon van Bart Peters, dames en heren. Waarom